weinig hebben. We gaan natuurlijk eerst oefenen voordat we het op gaan nemen. Maar zoals jullie al waarschijnlijk hebben gezien, zullen we eerst gewoon zo oefenen zonder muziek of gaan we meteen op de muziek proberen? Ja, wel? Oké. Met het verhaal. En pak dat we niet van die twee. En ga ik dit naar huis en ik heb het voor de buis. Zet ik net niet. Ik kan het niet doen. Zet ik naar de weg. Want ik kan het zelf ook niet op elkaar naar de straat. Want ik kan het niet. We gaan lekker chillen. Want we weten wat we doen. Focus, focus, Pilates pas. Ik wou dat we meer realiteit was. Focus, focus, Pilates pas. Geen straf met thuis of straf in de klas. Ik wil dat jullie allemaal om de beurt gewoon een tekst in gaan rappen. Vervolgens gaan we hem ook één keer met z'n allen tegelijkertijd in rappen. Nou, mag ik jullie voorstellen? Dit is Mikey, de microfoon. Mikey. Nou, Mikey is een hele aardige, ja, is een goede vriend van me. Ik doe er veel mee. En omdat ik vind dat jullie het hebben verdiend om met Mikey samen te werken. En je hoeft er niet bang voor te zijn. Het enige wat de microfoon doet, is gewoon je stem iets harder zetten. Dat is eigenlijk alles. Maar daarom staan jullie dadelijk allemaal zo. Dus dat vervelende publiek verder zie je toch niet. Je krijgt de koptelefoon op. Ja, lachen ze je uit. Dat hoor je toch niet. Wie is de stoerste van de klas? Of van de klasse? Kevin! Kevin, jij roept het hardste iemand anders na, dus jij bent stoerst. Kom maar. Hij zegt zelf dat hij is. Dan mag jij daar nog. Dat de meester reageren met je moed goed besteden, want dan kun je nog wel niet. Dan krijg je straf, want je doet een beetje maf. Eerst 10 minuten stil, dan kun je praten met je Ja. Als je zit te irriteren met de meester reageren met je moed goed besteden, want dan kun je nog wel niet. Hoor jij jezelf ook als je in de microfoon praat? Ja? Ik kijk een DVD en dan kijk ik zit irriteren met de meester reageren, want je moet goed besteden, want dan kun je nog kleren. Zet het niet meer en de vier lekker nodig. Zet hem dan weer af, want ik ben zelf ook niet. We gaan naar de straat, noem het allemaal. We gaan lekker chillen, want we weten wat we willen. Hocus pocus, Pilates pas. We gaan op de leeftijd. Dit is trouwens het kleine broertje van Mikey. Mickey heet hij. Mag ik naar Dennis? Voor onze apps hier volwassen. Mag ik hierna? Nee, ik ben niet naar. Ben je klaar voor? Ja. We zijn nu muzikaal, we gaan verder met het verhaal. Maar kwam toch niet op Hoezo? Vanaf het begin. Die moet je maar eens een keer doen. Zeg je gewoon hallo, ik ben Michelle. Hallo, maar dat is Hallo? Hoi meid. Hoi meid. Hè? 2, 3, 4. Focus, focus, Pilates pas. Geen straf meer thuis of straf in de klas. Dus als jullie voor mij eens het refreintje willen schreeuwen zo even niet, dan kan ik thuis zo hard ik zo. Focus, Pilates.